kitchen and rattle those pots and pans. Get out of that kitchen and rattle those pots and pans. Well, I roll my breakfast cause I'm a hungry man. I believe you're doing me wrong and now I know. Auto zegt, niet te geloven. Dit jaar is het 20 jaar geleden dat Elvis Presley dood in zijn badkamer werd aangetroffen. Hij was nog maar 42 jaar. En ook al duurde zijn muzikale carrière maar krap 25 jaar, hij veranderde eigenlijk de popmuziek. Straks unieke beelden, niet eerder uitgezonden, van zijn allerlaatste concert. En een optreden van Lee Towers, Nederlands grootste Elvis Presley fan. De dood van Elvis betekende niet dat er een einde aan zijn roem was gekomen. Integendeel, zoals met wel meer jonge doden, werd hij een symbool van de rock'n'roll en van de vrijheid. Vandaag praat ik met mensen die zeggen dat The King niet alleen de muziek, maar zelfs hun leven sterk beïnvloed heeft. Op het podium zitten Ben, Frank, Ton en Toon. Nou, Ben, prachtig pak. Heb je dat vaak aan in het openbaar? Nee, één keer per jaar. Eén keer per jaar? Wanneer is dat dan? Op de Elvisdag. En waarom heb je het dan aan? Omdat iedereen er dan zo uitziet? Nee, maar dat geeft het een extra gevoel. Wat is dat gevoel? Ja, alsof je in de huid kruipt van de King. En het geeft een uitstraling waar je je prettig in voelt. Ik zou me kunnen voorstellen dat je het dan thuis ook wel eens aantrekt. Thuis wel, ja. Maar buiten de deur, één keer per jaar. En wat vindt je vrouw daarvan? Ja, ze vindt het wel leuk, maar ze is geen Elvis-fan. Nee. Dus die heeft iets van, moet dat nou? Ja, ze gaat ook liever de deur uit dan dat ze... Frank, jij treedt op als Elvis, hè? Ja. Al 10 jaar, heb ik 10 jaar begrepen. Ja. Waarom doe je dat? Waarom niet als jezelf? Nou ja, dat is vanuit vroeger ontstaan eigenlijk dat je met muzikanten in aanraking komt. En zegt van, joh, waarom ga je niet lekker zingen? En dat is helemaal uitgegroeid tot wat het nu is. We hebben 3,5 jaar met een eigen orkest van 10 mensen, inclusief backing vocals, in een hotel-motel-keten in Nederland, het grootste wat er is, hier gedraaid. Ja. Heb jij nou enig idee waarom heet Elvis nou ook vaak de pelvis? Nou, het schijnt met zijn heupen te maken te hebben in de jaren 50. Dat het uiteindelijk in de kranten kwam. En kan jij dat ook? Ja, maar dan wordt het... Het schijnt een net programma te zijn van je, dus... Nou, zeg, kom op, laat eens even zien. Ja, wat is dat nou voor onzin? Ja, ja zonder muziek, maar je kan toch wel even de... Of kunnen we even snel een muziekje... Nou ja, kenner Ger Rijf komt straks nog, maar de pelvis zit hier. Ja. En Elvis is met name bekend om het bewegen van de Elvis... Dus je ziet ook gelijk waar Michael Jackson zijn inspiratie vandaan haalt. Ja, oh, dat is een goeie, ja, dat, ja. Je dat zegt. Ton, wat doe jij in een Elvis-pak? En wat voor Elvis-pak is dat? Dit is een, noemen ze een Memphis suit. Dat is uit de jaren 74, 75 geweest. En ik zelf doe dan ook veel imiteren. Ja. En hoop het in de toekomst ook wel live te kunnen zingen. Is het een bijzonder pak? Nou ja, wat is bijzonder? Kijk, is het een originele kopie, zal ik maar zeggen? Het is een originele kopie. Dus van helemaal een, precies zoals ja, Elvis precies een pak precies nagemaakt zoals het dus hoort. Ja. Kun jij even gaan staan en de achterkant laten zien? Want, zit je vast? Ik zit vast. Oh, je zit vast. Nou, misschien kan ik... Oh ja, je kan niet losgemaakt worden. Nou, doen we dadelijk even aan het eind. Dan maak, als jij geweest bent, koppelen we je even los. Want de achterkant van je pak is namelijk ook prachtig. Ja. Jij bent, denk ik, de enige van deze vier heren die in Graceland is geweest, hè? Ik ben vorig jaar geweest. Niet iedereen weet wat Graceland is. Nou, als je daar komt, dan weet je eigenlijk niet goed wat je voelt. Maar wat is Graceland? Ja, Graceland is alles wat met Elvis te maken heeft. Ja, Elvis die heeft daar natuurlijk lange tijd gewoond. En het is gewoon prachtig om te zien. Die stijl die hij dus... alles wat met Elvis te maken heeft, zijn eigen stijl ligt daar gewoon. Dat vind je dan ook heel duidelijk. Ja, maar wat is het? Is het een hal? Is het een tent? Is het een huis? Het is een heel mooi huis. Het is een schitterend mooi huis. En het is niet zo groot. Ik vind het niet echt groot. Het is niet overdreven groot. Ja, nogmaals, je vindt daar alles terug
wat met zijn leven te maken heeft eigenlijk. Dat is heel veel. Ja. En hoe staat jouw vrouw er tegenover? Mijn vrouw die vindt het schitterend. Is jouw vrouw zit hier? Ja, die zit hier. Waar is ze? Ja? Ja, je bent ook helemaal Elvis-fan geworden? Ik ben niet echt een hele grote Elvis-fan, maar ja, zo'n gospels met name vind ik heel goed. Was je mee naar Graceland? En heeft dat voor jou wat veranderd? Ja, mooie indruk achtergelaten. Ja, toen we bij zijn graf stonden, ja, dan gaat er toch wel wat door je heen. Ja, prachtig. Toon, wij zaten net samen in een prachtige... Wat was het nou? Cadillac, hè? Cadillac, ja. Ja. Ongelooflijk. Het is jammer dat u er niet even in kon kijken. Het was allemaal rood fluweel van binnen en elektrische ramen. En die auto is uit 1961, geloof ik. 61, ja. Dus dat was toen wel heel erg modern. Klopt het dat jij denkt dat je eigenlijk Elvis bent? Ik zeg het niet zo direct dat ik echt Elvis ben. Ik heb thuis inderdaad een Elvis-kamer. En ik heb ook in 1979 een studiereis gehad, 6 weken naar Memphis. En ik heb uiteraard de ontwerper, McGregor, dus dit pak, dus die echte kleding maakt van Elvis Presley zelf, aan de belt ontmoet. Later ging ik afscheid nemen. Ik heb ook dit kruisje, dat er vaak wel eens is gezien, een belangrijke rol gespeeld toen op de graf laten liggen. Dan moet je misschien, als je het even goed wil laten zien, moet je het even voor de camera houden, want anders dan zien we dat niet. En dat heeft zo 6 weken hebben we daar laten liggen, ook zitten praten. Dus de hele gezelschap wat dingen zegt, Ton zegt. Ja, het is ongelofelijk als je daar bent geweest. En ja, vandaar is het ook dat ik naar huis ging. Het was niet zo prettig, maar toen besefte ik niet. Het gaat over uit. Ik vond het zo erg dat zijn muziek een beetje te diep wegging. En ik zeg, ik had grote drive-in show zelf. En ik zei, jouw muziek gaat nooit weg. Daar zal ik ook voor zorgen. En ik zeg, ik doe je na. Ik zeg, maar gebruik je stem niet. Ik zeg, jij bent de king. Ik zeg, het is jouw stem. Ik zeg, maar ik zal van mijn podium verdwijnen. Al is het zo'n groot succes. Jij krijgt van mij de applaus. Dus je praat met Elvis? Als het ja, ik praat met hem. Maar wat eigenlijk heel versteld staat, daar sta ik ook versteld van. En er zijn bizarre dingen. Kijk, toen ik van studiereis wegging, blijkt te zijn natuurlijk dat getrouwd, dat in een keer stond ik heel erg in de belangstelling. Toen bleek dat mevrouw weg was met de kleine. En hetzelfde verdriet van, ja, wat moet ik dan mee? Ik moest optreden. Ja, de show moest gewoon aan, hoor ik op mijn achterkant zetten. Ik denk, ja, maar ik zit in de reïncarnatie. Dat is onbegrijpelijk. Nou, die verdriet die Elvis had terwijl ik een show moest maken, kon ik precies voelen. Ja. Daaruit. En daaraan heb je uit afgeleid dat je eigenlijk een beetje Elvis geworden bent, als het ware. Ja, het is ook ja. Maar het is een manier, zeg op die Elvis-kamer, is dat hij me communiceert. Ik communiceer. Het hele vreemde is. Krijg je ook berichten van hem of zo? Zeg je? Krijg je ook berichten van hem? Ja, ik weet heel veel. Ja. Ik kan heel veel communiceren. Ook dingen ook waar ze dus zeg maar, een artikel schrijven van hij leeft nog. Of bij Kweeland ligt iemand anders. Hij heeft me correcte antwoord gegeven dat dat ook niet zo is. Ja. En het laatste is dan... Sorry. Ja, maar ik doe even met mijn hand zo. Want daar gaan we het straks nog uitgebreid over hebben. Omdat er immers wordt gezegd dat hij de ene groep zegt hij is dood. En de ander zegt misschien leeft hij nog. Maar daar komen we straks allemaal nog op terug. Ton, zou jij kunnen proberen om je microfoontje los te trekken, zodat je, of misschien kan Annemiek dat eventjes doen, dat hij het microfoontje losmaakt en dat je even kunt gaan staan en dat we even naar de achterkant van je pak kunnen kijken. Het is raar om naar iemands achterkant te vragen, maar als hij zich omdraait, dan zult u begrijpen waarom het is. Wie is er nou op zijn? Elvis of... Wat zegt u? Wie is er nou op zijn? Kijk eens wat mooi. Hè? Dat is toch prachtig? Na de reclame uniek, nog niet eerder op de Nederlandse televisie uitgezonden filmmateriaal van het allerlaatste concert van Elvis. Dat was op 26 juni 1977. En het is gefilmd, u gelooft het niet, door een Nederlander. Tot zo.